Goedemorgen. Dit is op een schijn te zijn dat we alle hier zijn. Yes, ik vreet me voor dat wat Charlie had hier van ons Jezus. En wat het teken moet zijn, dat wordt al in het Oude Testament gezegd, wat het teken moet zijn, dat we moeten weten waar het moet zijn, wat het moet komen, wat het moet passeren. Daar heel die 3 jaar wat Jezus hier manche mensen weer, dan is er immer waar te weten dat entweder een wichtige zaak, een wichtige vrouw, wer bist du, wo schafft er? Dat weer klaar te weten dat het weer niet wat je winnen liet. En God luistert, want u en ik aan zo'n tijd dan komen waar iemand zegt, oh, dit zie ik niet gewaand. En dan wordt er ons te proef stellen. Wat doen we en ik, wanneer we aan ongewaande tijden binnenkomen? Of wie zijn de dingen wat we bloos, die zijn vreemd, die zijn ongewaand. Dat is mij eenmaal schijnt te zijn, laat zeggen, van de kleine kinderen betrachten dat. En die komen bij hem ook aan de ongewaandheid neer. Nu weten ze niet meer. Dat is de on te zijn, die weten nu niet meer. Dat is vreemd. En wat kinderen, dan maar eenmaal hastig willen nu ihre ouderen gaan. Die willen nu dicht bij door zijn. De ouderen hebben eenmaal hastig, kinderen zijn niet gewoon rein, we hebben eenmaal hastig geen probleem dat die kinderen bloos weg kunnen willen. Die kinderen willen zeer dicht bij zijn. En wanneer ik aan God denk, dat is ook waar wie God eren, of waar God geëerd is, wanneer u en ik in een vreemde tijd komen, wanneer we dan bloos dicht bij God komen staan. De kinderen is het ook wichtig, dat die verstaan, waar je verderlijk, of als het je verderlijk is, van dat wat in vreemd is. Alles wat maar wichtig is dat ze dicht bij de ouderen zijn, en dan is dat eventjes niet meer een schwere zaak. Dat is een wedstrijd wat ons thema van de eeuw is. Ja, de boodschap wat ik van de eeuw gepredigt heb, die heb ik maar op Engels gepredigd. En mij heeft de boodschap al veel geholpen, zo ik vertrouw dat wat ons allen wil helpen. Dat thema van de eeuw, dat naam ik is een vrouw. En welke tijd leven we? Dat is de vrouw wat mij eenmaal gevraagd wordt, en especially in deze laatste 2 jaar, waar onze welt bijna is, dat lied vrouwen, en welke tijd is dit? En ik geloof dat het een goede vrouw. Het is een schijne vrouw, het is een ganz op eerst zeer schijne thema, en de Bijbel te studeren daarvan. Veel van ons hebben in de laatste tijd veel gereed. Veel gereed van en welke tijd we leven, we reden van eenzelheid van deze tijd. Dat wonderbare ding, dat wat ons zo manchmal een beetje de boot waargenomen is, dat wanneer we eerst lang gereed hebben, en we hebben ons verschillend verteld, dan am eind van dat, dan vallen we, dat we weten helemaal nog niet. En dan schrijven we vielleicht nog mal wat über een phone geschickt, en dan hebben we dat nog lang gehoord, en dan fangen we me nog een beetje Aussage an te feilen, of ik kan immer nog feilen, ik weet helemaal nog gleich. Dat opvallende ding en de tijd wat we leven doen is, dat we alle van de toetreden te information, en we kunnen nu zeer veel verschillende horen, we kunnen zeer veel verschillende lezen, zoals nog niemand aan de wereld dat een tijd gegeven heeft. Du en ik hebben van de toetreden te information, waar we 15 jaar terug helemaal geleefd worden. Dat opvallende ding is dat wanneer we vol van information zijn, feilen we dat op een zeer klaar dat we immer nog niet weten doen. Hebben we even gedacht. Zo dat is een beetje zoals van we in de maand van Lake Winnipeg worden met ons kleine schepje boot zijn. We worden rondom met water rommen ons en we worden am schep op weten. Dat ik ga nog niets te drinken. Ik zie hier. Ik had het allemaal nog niet klaar dat ik van dit drinken kan.
we leven aan een meer van information en we weten niet. Dat is een soort tijd waar we bijna zijn. En toch, en dat is waarom ik dit zei, dat is, because ons thema van jou, wat we worden onkatchen, of ik wens dat we worden onkatchen, is, dat de Bijbel zegt over, dat je weet. Zo van du en ik, wo in een leeuw zijn, waar ik zei, dit is nog maar wat vreemd, dit is nog maar wat anders, en wenn dat alle anders is, dan voel ik me zo, ik weet niet, en wenn ik niet weet, dan vangen we ook nog aan te gruwelen. Die soort gevallen komen helemaal uit de schrift. En daar ben gleich ik de thema. Because zoals de schrift onder lezen dat. Want je wel beleid onder Matthäus het 16e kapitel, we vangen van daar aan. Zoals ik zei, en wonen tijd leven we. Dat thema, dat is een ernoze breidet en dat wordt met erop aankomen, een beetje lang wil worden. Zo ik wil niet te veel tijd nemen aan een vers op een steed. Maar dat is op eerst interessant. Zo, Matthäus het 16e kapitel, dat is waar de fariseeën, waar we al aan de inleiding van horen, maar de fariseeën, die weer ook nieuwsgierig. Wer bent u? Oder wo schaft dit? Het zegt, het staat im eerste vers, en de fariseeën zouden zeggen, die kwamen om op de proef te stellen, vragen zij nu een teken van hemel. Vers 2. Zijn antwoord weer. Want dat ovend wordt, zei je dat wat schijnt waar zijn, wilt de hemel is rood. Dat zal het teken. Woon de tijd, vers 3. En smorgen zei je, dat drijft met storm, wilt de hemel is rood. In donker. Je heisla, je kannen dat ware dienen door nou wat om hemel te zijn is. Over de tekens, hoorst nu dit, over de tekens, die de tijd aandienen, kan je niet. Jezus wenst dat zij worden kunnen leren en wonen tijd serveren. Hij had een verlangen dat zij dat worden erkennen, dat zij dat worden begrijpen kunnen, dat je zijn van de eeuwen en de tijd, waar de leven je God, zoals we eerst van horen, mangt je dat. Maar dat horen de heisla, horen kunnen dat niet. Vierde vers, dit is een wijze Hebreeuwse generation, dat nog een teken zegt, maar aan zal geen teken gegeven worden, buiten dat teken van Jona. En hij leidt om daarbij en jinkt weg. Dit afsnit, dem is een vielleicht meestal een beetje vreemd, wo zo Jezus op zo'n weg is dit te reden deed. Een teken waar je krijgen, en dat is dat teken van Jona. Dat weer ze alle bekend met 3 deel en vers 3 nacht en vers. Als Jezus eerst opgestonden werd van dood, wie weet dat niet. Maar deze mensen, wanneer die dan worden teruggedacht, dan worden ze gezegd. Dat is het. Correct, dat zit er. 3 deel en het diep van meer en 3 nacht. Als Jezus opstond, klikt het. Dit is het. En Jezus wil dat nu al gaan, ze zullen weten en wonen tijd ze weer. Maar wenn ze niet wisten, mogen ze hem dood. En wonen tijd zijn wie? Ja, want je wel bleef dat in de eerste Thessalonicher, het 5e kapitel. Nou, we gaan zien en de eerste al vers moet wat bekijken. We willen de Duits lezen, maar ver we aanvangen te lezen, dan moet je een paar dingen. En deze alvars redt het zeer klaar tot 2 verschillende groepen van mensen. Zo van du en ik dit eng worden lezen, maar niet graag weten te wonen groep hier, dan draait ons op de alle door geen andere, dat wordt niks weet zijn. Dat andere ding, wat en dit afsnit ook zeer klaar is, dat ene groep die weet, de andere groep die weet niet. Eerste Thessalonicher, dat 5e kapitel, de eerste vers. Zo, lieve bruiden, over tijd en stund, wanneer Jezus komen wordt, is dat niet nodig, junt mij te schrijven. Waarom niet? Vers 2. Je weten zelfs. Ik lees de Bijbel reden dat. Want u en ik de Bijbel lezen dan en de Bijbel zegt, du weet zelfs. Merkt u dat sens? Geen oorzaak nog te schrijven. Over dit thema. Je weet zelfs. De tweede vers. Zo, wer van jullie de Plattdeutsch Bijbel heeft, op Engels is dat graag zo.
Aber das hier, dort sagt, hij schrift dort zu dieser Gruppe, hier weiter. Von der was du ich verjün, und ich sage zu uns alle, dort hier weiter. Und dort ist mir auch sehr wichtig, dort wieder klar hat, dort wie weiter. Wenn man wie gesagt hat, oh, no, ich habe keine Idee. Dann sind wir auf irgendeinem Trouble, wenn dann merken wir uns auch ab, für irgendwas es wird. Kann ich es wieder lesen. Je weiter selbst Gott, dat den Herrn zijn dag zo komen wordt als een steler en een nacht. Wat houdt ons dat? Dat zegt at least dat 300 steden in de Bijbel krijgt ze dit. We komen later in Offenbarung, het 16e kapitel, daar zegt het in staat. Matthäus het 24e kapitel, daar zegt het in staat. 2 Petrus het 3e kapitel, daar zegt het dat Jezus wordt komen als een steler en een nacht. Nou zegt ons dat dan niet, dat we weten niet. Wanneer is de steler moet beginnen was, dus nu bij de rijstens en zegt, oh, welkom hier, ik krijg op die gerekend. We moeten weer lezen. Vers 3. Want die mensen, dat is de andere groep. Want die mensen zeiden worden, alles is ruhig en sicher, dan wordt dat staat niet meer wie, dat verdorven, plötzlich übereinkommen, so als de weide über eine Früh kommen, die ein Kind zur Welt bringt. Da wird dat geen davon kommen geben. Ik wil hier een ding uitgeven. Das laatste part des derde vers zegt, dat de weide worden plötzlich übereinkommen, want de mensen worden zeggen, alles is ruhig en sicher. Dat is klar dat we vandaag niet in die tijd leven, wo allemaal dit zijn. So, we weten dat het goed. Maar dat de weide worden plötzlich übereinkommen, zoals de weide über eine Früh kommen, die een kind wel ter welt brengen. Wie wil ik een bijspel uitnemen? Krijg dit pot, waar het ook van reden deed, wo eine Früh een kind ter welt brengen wordt. Wie wordt er haar kinderen gehad bij ons? Wie zijn bekend met? Dat is een lied, of wie weer eenmaal door, some van jullie zijn nu vielleicht door, dat we rekenen op een baby. Dat is al goed. We kijken dan nou, wie weten de dagen zijn komen. Wanneer het een baby is, dan weten we ook ziemlich krijgt woondagen wat zijn. Wanneer nu een lied worden zeggen, oh no, we hebben geen baby. We hebben ons mind gechanged. We worden never een baby had. Dan moeten we tegen zeggen, oh no, dat is zeer tierig. Sonst heeft het niet. De baby is importiert een hele ter welt gekomen. Als we eerst een baby willen hebben, dan wordt eenmaal dat wordt onze vrouw te ons gezegd, hey, nu is het tijd, ik kan veilig de video komen aan. Dan weet keiner van ons wat dan zegt, nu is het baby geboren. Maar nu komt een video. En dan entstaat ze weer, dan komt een geboortsvideo even. En dat is wat we dat wisten, dat nu is de tijd dichtbij. Dat we wisten dat het baby bij de eerste video geboren wordt, maar we wisten nu, nee, nu komt de tijd. En we vreden ons. We hadden al lang ons gevreid, maar nu weten we, nu is het hier. Nu wordt het niet lang duren, dan willen we een baby in de hand hebben, want alles tegelijk. Dat is hetzelfde bijspel wat in de Bijbel meermaal gebruikt wordt, zoals een video. We kunnen het namen een beetje als een waal, whatever rol deed. Je denkt er al, dat je een baby gehad. Dat je denkt dat de video die kwamen, die hielden aan en dan gingen ze weer weg. Dan kwamen de video nog waar en ze staat even weer een baby geboren. Dat is het bijspel wat we in de Bijbel meer steden vinden. Dit is het bijspel wat ons vandaag dag in de wereld veel helpt met dit. Want de wereld wat krijgt ze staat, die wordt door deze video gaan en dan een dag wat kwart komt. Zo, dat is voor ons alle te ontdenken. Nu vers 4. We zijn allemaal nog in 1 Thessalonië 5 kapitel. Aber je Brüder sind nicht von die. Nu hoort me wat, nu reden we wat te deze groep. Je zijn niet van die im Diestre leven. Dat je de dag als een steler, mocht je dat? Dat je de dag als een steler overvallen wordt. Heb je dan al gedacht, dat wanneer God wordt terugkomen, dat keiner van ons wordt zeggen, dat had ik niet gerekend. We worden niet van die zijn wat we worden, ze zijn als de steler de nacht.
Aber das sagt in der Bibel mehrmals, dass die wat kommen aus den Stelen und danach. Es ist interessant, dort wir das ja nicht eindeilen, die eine Gruppe in der Welt, wo das zu sein aus den Stelen und danach. Aber hier sagt es, dass für mich und die, als das nächste steht. Der 5. Vers. Je, das sind wir diese Gruppe, je alle sind Kinder vom Licht und Kinder vom Dach. Wir sind nicht von der Nacht und auch nicht vom Diensten. Dann, weil wir nu auch nicht schlupen, so als die anderen, sie, da sind die schlupen, wir aber nicht. Weil wir wakker en bekloret verstand blijven. Dit is de tijd wo wir von der bijna leven doen, wo wir kunnen dat klare verstand verlieren. Want wir nicht klar haben, en wo de tijd wir leven. Die wat doorslopen, die slopen danach. En die wat zich bedrinken, bedrinken zich danach. Aber wils wie, dat zijn waar wie, zum Dach gehören, weil wir klar denken. In Glauben, in Leib aus ein Brastschild drehen, in der Hoffnung auf unsere Seiligkeit aus ein Schutzhelm. Das ist so fein. Das sind wir. Wir kicken nur diese Dinge. Gott, Vers 9, Gott hat uns nicht dazu bestimmt, dort an sein Gerecht, oder wie können wir sagen, sein Zorn, treffen soll. Aber dort wir durch unseren Herrn Jesus Christus selig worden. Jesus starb für uns, das war eine Gruppe. So dass wir nu, ob wir schlupen oder wacker sind, mit Amtop leben können. Doorwegen merkt junt ingerem anderen moed en buurt junt ingerem anderen ab, zoals je dat ook doen. Dit is een tijd waar we van de eerste dag leven doen. We kennen van de tijd waar we zijn, met we een aantal dingen, ik wil hier best een paar dingen holen, wat we hier lezen reden, en lees je het zelfs nog waar even. Maar zoals ik zei, we zijn dingen wat im licht wandelen. We zijn die wat de weiter doen. We zijn die wat Jezus, wat niet komt aus den duif en de nacht. So wat is dan nu onze opgave? Klaar te denken, geloven en leven te houden, zoals we lezen im 8. Vers. Van de eerste dag, dan kunnen du en ik ons eenmaal op een nieuwe wijze oneinig worden, zoals we een paar jaar terug kunnen. Heb je maar even gedacht? So wie würde ich gerne aus einer Bruderschaft oder aus einer Kirche uns von der oneinig worden, über Dinge, die 2 Jahre terug nicht mehr existierten. Haben wir da even gedacht? Wat wordt ons helpen dat we niet worden einfallen? Alleen dat we in de lijf worden sterk zijn. So we leven van de in de tijd waar de lijf tussen ons als broeder en zuster moet gevlecht worden, zoals nog helemaal eier. Dat heeft immer muss, aber we worden vom Frischen. Ja, leven in een tijd waar we dat klaar hebben. Waar we je hebt me dat schijn met die. Bloos wenn we ons even rein aantrekken, of wenn we op dezelfde stad wonen, of wenn we ons even de meeste dingen einig zijn. Wat willen we ons voor hem oneinig worden over irgendwas? Wat we ons dan ophouden? Wanneer het niet de lijf is, dan dat wat eenmaal niets meer is. So we leven in een tijd waar onze lijf, bruiderliche lijf, moet gevlecht worden. In 1 Korinther 8 kapitel, daar heb je een vers, die redt te die tijd, maar die redt van de zeer klaar te ons. We leven van de in de tijd. Hoorst maar wat het zegt. Wat de jaren op aanbelangt, we weten dat we alle daarmee bekend zijn. Dat weten van de waarheid alleen maakt stad. So, wenn wir nu blijven wat te weten, dat maakt ons besteld, aber lijf buurt ab. So, wo zijn onze ingerholingen wat we hebben? Buur die ab, oder geven die ons bloos een soort van weten? Wanneer we bloos weten doen, dan worden we steld worden. Wanneer we ons abburen doen, dan hebben we lijf. En dit is een part van de tijd waar we van deel bijna leven doen, dat we onze lijf moeten abburen. De tweede punt. Onze lijf moet sterk gehouden. Eerste bleden, want je wel, 1 Petrus, het 4 kapitel, de 7e vers vangen we aan. En hier zegt het,
de tijd is bald hier dat alles in eng heeft. Dan moeten we ons ook tevreden. Door wij, met je wakker zijn, in klaar denken. Dat is meestens van we groot zijn in Thessalonica lezen deden. Klaar denken dat je beden kan. Dat is de eerste tijd waar we bijna zijn. We moeten klaar denken dat we beden kan. Even alles zijt er nou dat niet jullie lijf einer zum anderen stieren kan. Wie het lijf daagt vele zinden toe. Zoals ik zei, we leven in een tijd waar onze lijf maakt ons wat met op ernst geflecht. En op ernst nu je kijkt dat ons dit niet voor u einrichten. Vers 9. Neemt jaren jaast op. Leiva als grunzen wanneer die komen. We leven ook in die tijd waar het wichtig is dat we gemeenschap hebben. En ieder zal zijn golf die hij gekregen heeft brokken, de nächsten ten goden te dienen. Als een verwalter die met God zijn genoden golven trouw omjet. We leven vandaag in deze tijd waar we worden moeten klaardenken. Ik heb manchmal gezegd dat het is wichtig voor mij en die, want ik vandaag zei dat dit wil ik keinmal doen, over een jaar wil ik immer doen. Dat doen ik dat, wanneer we worden nog meer weten, immer nog gerne zo zijn. Maar sometimes, wanneer we niet meer klaar denken doen, en ik word gedreven van de angst, of ik word gedreven van een innerlijke zin, dan moet iemand dan zeg ik vandaag wat zei ik klaar, maar dan een stukje weer, dan zeg ik het onrust. Dat is niet klaar denken. Wanneer we ons van God zien voethouden en op dat buur, dan gaan we van die dingen vertalen wat we weten, we worden 15 jaar weer naar kracht zo zijn. Blijf want je wel naar het tweede Petrus, het derde kapitel. Dit handelt zich van dat we leven in een tijd waar we loeren doen. Tweede Petrus, het derde kapitel, de 9e vers. Deze zegt dit. De Heer vertraagt zijn verspreken niet te lang. Zo als aan je meinen. Hij heeft bloos geduld met je. Want hij wil dat allemaal zich opmaken zal en dat keiner verloren gaat. Maar den Herrn zijn dag. En hier worden we gleich heel lang van te reden. De Bijbel redt mij allemaal van dem Herrn zijn dag. Dat is, wanneer in de Bijbel redt van dem Herrn zijn dag, op Hoogdienst dan wordt het zeggen, der Tag des Herrn. Of op Engels dan zegt het, the day of the Lord. Wanneer je dit leest, dan dat dit immer gaan naar de dag, wanneer God komt tot je recht afhouden. Of we kunnen ook maken wat het genaamd, de Christen Armageddon. You know, dit is een interessante ding, we worden heel lang kennen van lezen, maar de Herrn zijn dag, dat is immer de dag door je meent. En we worden er lang van, we hebben hier weer, een 9e vers. De Heer vertraagt zijn verspreken niet te lang zoals aan je meinen. Hij heeft bloos geduld. Want hij wil dat allemaal zich opmaken zal en dat keiner verloren gaat. Maar den Herrn zijn dag wordt zo komen als een stelen in de nacht. Dat is het ware. Dan wordt het schrikkelijk kraken in de hemel worden opgeleist worden en door wordt zo'n het zijn dat waaruit de wereld gemerkt is versmelten wordt. En de leid en die wat door boven is, wordt in vlammen opgegaan. Vers 11, want dit om ons nu alle vergonnen en opgeleist worden zal je dan niet bemühen, heilig en vroom te leven en door nu loeren, dat God zijn dag komen mag en methelpen dat het beeld passeren kan. We leven in zo'n tijd waar dat is. De vrouw hier is, maar wanneer we antwoorden, we komen in deze tijd neer, dan zullen we ook op zo'n wijze schaffen, dat we actually worden gleich met te helpen, dat de dag wordt je leven komen. Ik weet niet of we er in controle aan hebben, dat we kunnen de dag mogen komen, maar dat is met zoals we er zullen non-gaan. We zullen niet denken, ik hoop dat nog lang en denk af. Want ik kan wat te doen dat is, dan hebben we met de aanstelling schaffen. Zoals ik zei, ik geloof niet dat we dat kennen wat te doen, maar dat zal de zin zijn, dat de dag wordt komen. Dat is de dag wanneer God de hemel wordt
en bronzaten, en dat wo dat de Welt gemaakt is, der het versmelten wordt. Wie ober, nu hoor je dit, wie oberhouden ons on God zijn verspreken, dat hij een nieuwe hemel en een nieuwe eerd schaffen wordt, wo alles wordt gerecht zijn. Doorwegen, lieve broeder, wilt je door nu luren? Straft dit aan mij en die nou? Wie luren dan om? Een bijspel. Hier is de leraar. Hij heeft zijn klas met schultingen hier. En de leraar, in dit geval als een bijspel, is de Welt. En de Welt, die wil ons opmerkzaamheid hebben. En die wil ons beïndrukken. Zo de leraar die staat voor zijn klas. En die kinderen die kijken nu aan. Zes als een kind. Maakt de leraar eigenlijk, dat kijkt een venster uit. En de leraar die reed, maar dat kind blijft bij een venster uitkijken. En werkelijk, als de schuld tijd en deurs is, dan wordt de leraar dat aan. Dat ene kind, wat hij dan uit een venster uitgekijkt heeft, dat heeft weinig vernomen van wat ik zie. Dit is zoals wij in de wereld zijn. De wereld is door, die hebben een invloed. Maar wie luren, wie kijken naar something else. En wanneer de dag maar eenmaal te eng is, in het eeuwige pot van de wereld, en onmoed of angst verzonken is, dan worden du en ik niet verzonken zijn. Wenn we hebben nu wat geluid. Wie kijkt er nu wat uit? Wie denkt dat is eigenlijk een schulding. Dat wanneer de tractors vangen bij de schuldverbied te voeren, dan weer krijgen we wat de leraar zei, dan kijkt wel uit het venster uit en de leraar moest met de gordijn te maken, dat we worden nu aanhoren. Wat broekt het bij die van jou? Kijkst u uit, of kijkst u naar de wereld? We leven in een tijd waar de wereld op eens hommert. Kijkt maar naar mij, horst maar naar mij. Als je irgendwo in die angst van jou bent en die onzekerheid ook een beetje met hem aanmoed opgekomen of een beetje bedreigd, dan is het tijd te checken. Wat komt eigenlijk? Wat hebben we voor ons? De jongens die aan tijd in de school, wanneer de tractors voorbij voeren, die wisten. Dus wenn dat school uit is, dan zie ik ook wacht een huis. En dan kan ik ook mijn tractor voor. Dat wordt zwaar in de school. Van de leraar bijzonders. Dat is de principe wat we hier hebben. We leven in zo'n tijd de staat. We luren naar een betere tijd. Goed. Ik neem van jou een klein beetje en nu aan ons timen. We willen nog ik wil hier wat met aannemen. De vierde punt, dan aan ik de indrukking. Of op Engels naam zo de rapture. En ik weet niet waar we alle opgewassen zijn. Some van ons mag het een vreemde timer zijn. En ik wil niet dat irgendwer zich zo van jou zo veel dat we komen met een vreemde leer op. Maar wat reden we, wanneer we reden van de indrukking? Of op Engels naam de rapture. Als ik op was, dan wordt het wel eng zo je leert als er wordt komen als een blitz. En dan wordt God de mensheid uit een eindelen, soms te de rechterhand, soms te de linkerhand. En dat is ook wat in de dag des Herrn, wat ik eerst van reden, God zijn dag, wordt het ook nog dienen. Maar dat is op hem eng. Maar dat is een indrukking. Wat we verstaan, wat verder hem komt. Blijf dat, want je wel in Matthäus, het 24e kapitel. En we gaan nog meer bijspelen daarvan. Maar Matthäus, het 24e kapitel, daar redt het ganz klaar dat er worden mensen worden uit een eingedeeld. Kijk er maar her, we hebben maar lezen. Vers 36. Aber wanneer die dagen of die stunden zijn wordt, weet keiner. Niet eenmaal die engel im Himmel, ook niet te zien, dat weet bloos te voeden. Woondag is dit. Dat zegt hier, zoals dat Noah zijn tijd, zoals dat te Noah zijn tijd weer, wordt het ook komen, wordt het ook zijn, wanneer de mensen zijn komen wordt. Zoals dat weer, als dat grote, zoals dat dan weer, dat grote water kwam. Zij eten, zij dronken, zij bevrieden en bevrieden zich, maar aan den dag als Noah en dat schep neerging. De mensen die waren careless, die hadden er niet zwaar over. En zij dat niet wisten, maar dat water kwam,
en aan alle metterheid. Zo wordt ook zijn, wanneer mensen zijn komen wordt. Waar klaar te verstaan dat de zendzonen, die worden getroffen zijn als een stelen en een nacht. Vers 40. Dit is wat in de richting te verstaan is. Dan worden 2 mannen op een stap zijn. Einer wordt aangenomen worden en einer wordt terugblijven. Het is klaar dat einer is aangenomen is, dat is wijs, de ander is teruggebleven. Dat hebben we een smees verstaan. Gisteren schafte ik en mijn jong beid op een stap. Nou, ik hoop wanneer de richting is dat we worden beide aangenomen worden. Maar dat een trekt, dat wordt bij eenmaal even schroots vangt voor, because de voren wordt niet meer boven zijn. En de ander wordt helemaal naar voren. Dat is wat ik hier uitnemen dan. 2 vrouwen worden met de handmeel molen. Eine wordt aangenomen worden en eine wordt terugblijven. Met de handmeel, dan hadden ze de grote steen, de broek 2 vrouwen, of 2 mensen worden aan de steen draaien. En er moesten 2 stek zijn en Tim door het schaal verdelen. Bij de richting, eine wordt aangenomen worden, de ander wordt terugblijven. Maar eenmaal wordt tussen eine en worden, ik zie je alleen. De andere is wijs. Dat is van wat we reden van de richting. 1 Korinther 15 kapitel vers 51 redt van hetzelfde thema. We worden van dit alleen aan de boodschap maken, maar ik neem dat hier besmet. 1 Korinther 15, de 51ste vers. Nu, wanneer we maar dat im Zin hadden, dat er in de richting wordt passeren, dan zegt het im 51ste vers, 50ste vangen we aan. Aber Brüder, dit zei ik junt, Fleisch en bloed kennen God zijn recht niet over. En wat verwezen kan niet dat wat onverwezenlijk is aannemen. Horcht eenmaal her. Ik zei junt in geheimnis, we worden niet alle sterven. We worden aber alle verändert worden. Dat wordt plötzlich komen. In einem Augenblick, wanneer de laatste trompet blozen wordt, de trompet wordt geblost worden en de doden worden opstonden, onverwezenlijk, en wie worden veranderd worden. Dit moment, wanneer de ene vrouw, dat immer wordt opheren met een molen, of de een man wordt op een stap waarstaan, dat is het moment waar de doden worden opstonden, zoals het hier zei. Nu, wanneer je wel het kijkt naar 1 Thessalonicher, het 4e kapitel. En we kijken dan naar de 16e vers. De Heer wordt zelfs vom Himmel raufkomen en luid zeggen wat passeren zal. De heilige engel wordt open en God zijn persoon wordt geblost worden. En Korinther, daar los we van de trompet. Hier zit de persoon, hetzelfde ding. Wordt geblost worden. Dan worden die am geloven aan Christus zeilig gestorven zijn, te eerst opstonden. En dan worden wie. Mocht je waren? Dat was een groep lied. Dan worden wie, die we leven en gebleven zijn, tegelijk met eind op de wolken metgenomen worden, in onze Herrn bejenen, en dan worden we immer bij am zinnen. Dit redt niet van de Tag des Herrn, of van God zijn dag. Dit redt van de entrückung, wat we vast geloven, dat komt de Tag des Herrn. Dat is van wat we reden, wanneer we reden van de entrückung. We worden dat helemaal door naar lege loten, we kunnen hier loten meer van reden. Nu ja, ik heb nog een punt, en dat is mijn laatste punt, geloof ik. Dat molteken. En van tier. Leef je op laatst aan die tijd? Leef je al aan de tijd van molteken? Wie weet je, we leven niet in de tijd van de entrückung, wenn dat nog niet passiert. We zijn nog alle hier. Leef je aan de tijd van het molteken? Want je wel bleef dat nu Openbaring, het 13e kapitel. Dat is een interessant kapitel. Ja, we worden jankeren alles te lezen, maar we worden vielleicht bloos hier en daar een beetje wat uitnemen. Maar hier is het, op deze stad, dat hij dat meer steden reden van dat molteken, en wat er wordt passeren, we kijken van jou en de tijd nemen met de vrouw, zijn we al in deze tijd. En dat is simpel, is ja klaar te verstaan dat we niet zijn.
Erste Vers, Offenbarung 13. Kapitel. Dann stund ich ab dem Sand am Meer und sah ein Tier in dort Meer rüt stehen. Dort hat 7 Schapen und 10 Hirnen. Und dort ist es sehr fremd, wir wissen nicht, wo so ein Tier wird loten, dann haben wir dann never gesehen. Ich habe das nicht klar, ich glaube nicht, dass das actually kracht das Tier im Sinn ist, aber hier ist ein Bild in das Bein. Das kommt aus dem Meer, das ist eine Macht, das wissen wir auch. Das ist, wir können dann, das wird vielleicht so aus dem Government sein, aber da wird eine Macht sein, da wird Kontrolle sein. Das ist, was wir über den kommen. Und ab seine 10 Hirnen hat dort 10 Kronen und ab seinen Kap lasterliche Nummern. So das Tier ist ganz klar, dass das hat mit Laster oder jeden Gott schafft das. Das ist nicht in der, was wir von der ersten Tag würde sagen, bloß in gewöhnlicher Government Power. Das Tier hat dort im Sinn, jeden Gott zu schaffen. Nou, das sind von der ersten Tag auch viele Menschen, die tun. So wie seine waren, der Geburtsvideo von der Früh. Tekens sei wie, die dienen nur das Hand, aber das ist nicht das. Vers 2. Das Tier, das ich sag, liegend ein Leopard, aber hat Feit aus dem Bohr und ein Mühl aus dem Leib. Wenn je wel in een huis voor en je janker wordt te studeren, dan doe je mal Daniel, das 7. Kapitel nemen. Wir worden vandaag niet de tijd nemen, dat hebben we niet genoeg tijd. Aber Daniel 7, da werden dort meer tieren. En wenn je wordt morgen is, dat eerste tier, dat wird een leeuw. Dat tweede wird dus een boer en dat laatste wird dus een leopard. Die 3 tieren zijn in alle top en 1 tier hier. Dat is op eerst interessant. En die draak, dat is de drachen, of dat is Zoton, heeft am seine Kraft, seine Thron und seine große Macht. So das Tier ist unbedingt mit dem Soton geknackt und der Soton gibt das Tier die Macht. Wir sind von der das nicht, aber wir sind von der some Geburtsvideo, was noch handelt nicht tun. Wir gehen wieder, 3 Vers. Ich sag dort ein von seinen Kap eine Todeswunde gekriegt hat, aber die Todeswunde wird wahr geheilt. Na, dort haben wir uns wo wir uns von der nicht wieder uttischen, was das ist. Wir würden gerne, aber das lassen wir verloren. Und der ganze Erdboden wundert sich über das Tier. So das Tier hat ganz klar Macht und Einfluss über die ganze Erde. Wahrscheinlich, wenn wir erst mal wissen. 4. Vers, wenn ich sage, wie wir wissen, wie wir in der Rück sind. Der 4. Vers. En zij beden den draak aan, die dat Tier de macht heeft, en beden ook dat Tier aan, en zeiden, wer kan zich dem Tier gelijkstellen? En wer kan jeden am kriegen? Zijn we in zo'n stad in de wereld? Nee. Zijn we something wat ons dit handelt naar dit? Ja. Maar we zijn dit nog niet. En antwoord en Mühe heeft grote dingen en lasteringen te reden. Mocht je dat woord lasteringen, dat Tier zijn arbeid is God te lasteren. En antwoord mag je heeft dat voor 42 maanden te doen. Dan moet hij zijn muil lasteren tegen God op. Zijn noemen, zijn woning en ook die im Himmel wonen te lasteren. Dat is de Tier er arbeid, God te lasteren. God te spotten. We zijn van de dag dat mensen dit ontvangen te vleien, haalkonstoot, maar dat wordt slimmer. De geburtsvideo is klaar door. 7. Vers. En antwoord dat je geeft, jeden de helgen te kriegen. Nu vragen we ons dan vielleicht, wer zijn die? En ook jeden aan te gewinnen. Dit zijn die wat op ondersteed van lezen, wat... Ach, wie worden van de oude best niet neergaan, we gaan niet tijd. Dat zijn die van wat durch de grote Trübsal gekommen zijn, wo we van lezen doen. Deze helgen te krijgen en ook jeden aan te gewinnen. We zijn dat van de oude niet, maar we zijn dat kunnen door vooruit maken. En antwoord mag je geeft over alle volkstammen en spraken en velden. We zijn van de geburtsvideo, wat zich met dit lijkt niet. Maar dit zijn we niet. En die op eerd wonen, worden alle am aanbeden.
Dat zijn weer wat ik in mijn Bibel heb ingestrikt. Veel mensen die komen van de, en ik kan ook verstaan waarom, maar die leven in de angst dat ik mocht je maar iemand hadden een multeken krijgen. Onder dat ik dat wil. En ik moet weer maar klaar hebben dat wat du aanbeden is en dat multeken, die twee dingen die gaan naartoe. Veel mensen zijn van de eerste dagen, we zijn ook al van de laatste 100 jaar, zeer angst geweest over dat multeken. De gelegenheid is door dat veel mensen wat zich van dat multeken gruwelen doen, worden dat aannemen. Waarom? Ik gruwel me van dat multeken en ik denk, wanneer wat ik aanbeden doe. Zo onze radung is niet en dat multeken te creëren, niet te creëren. Onze radung is en wat doe ik aanbeden. En wat is mijn God? Dat multeken je ganz klaar met God lastert op. Ik wil het van jou besproken spreken. Om wat du die kan zeggen veel is, want du klaar hast, wem die aanbeden is. Wenn dat multeken in wem we aanbeden, dat je top. Je zegt, en die op de eerd wonen, waren alle aan aanbeden. Dat zijn al die er noemes niet en dat geslachtsloon zijn levensboek geschreven zijn. Weet je dat, eerst als ik lees in de eerste Thessalonicher, het 4e kapitel, waar het zegt, dat ik bruk je niet over dit schrijven, wenn je weet. Dat is zo klaar. Wenn je noemen is een levensboek geschreven, dan kan je zonder zorg zijn. Over dit kennen we wat ons noemen een levensboek geschreven hebben, zonder zorg zijn. Keiner een levensboek geschreven noemen, bruk zich gruwelen van dat multeken. Because we weten wat we aanbeden doen. Dat zijn al die er noemen is. Oké, dat horen we. En neem de vers. Wer oren heeft, dem loot heren. Ik vraag me voor zo'n kleine versus. We verwonderen manchmal, wat zegt hij daar? Jezus sprak ook mij, want die oren hast dan hoors. Dat is de vers wat we even gelezen hebben. Wanneer de oren hast, nu dat je gehoord hast, dan neem dat aan. Dan hoorst je dan. Hier op met die gruwelen. Hier op met die afzeggenfeilen. Ha klaar wem die aanbeden is. Ha klaar wem die aanbeden was. Kost du van jou hier zetten en zei, oh, ik weet één ding. En dat is, krijg je dan wat het kostet, maar mijn God, den bid ik aan. Wanneer du dat klaar hast, dan best du zeker. Dan is het toch nodig dat we nog wat schrijven doen, zoals Paulus zei. Maar wanneer ik dat niet klaar heb, ik wil dat we nog mal 6 wat aanbeden, dan zijn we op ernst gefährlich. In een gefährliche leven. Vers 11. En ik zag een andere tier. Want het reden van een tier, dan moet we denken, dat is een maag. Dat is niet unbedingt dat het nu karakter tier zijn, dat is een beeld genomen, dat is een maag. En ik zag een andere tier uit de eerder uitkomen, dat had 2 zonen heren als een lam. En reed zo als de draak. Oh, het was dezelfde maag van de draak. En dat heeft dat eerste tier zijn maag. Zo we zijn hier erstmal in Wechsel. En het tweede tier komt het beeld neer. En dat heeft de eerste tier zijn maag en alle verarm uit. En brengt de eed, kijk nou dit, en die door boven wonen wat door, dat eerste tier met de je hele dodes wond wat om te beden. Want du en ik brengen antwoorden dat ons wat we aanbeden doen, dat wordt je proefd wordt. Dan pas zij op. Wat we van de eerste dagen in de wereld hebben, dat likken zich vielleicht met zo wat. Maar we kunnen nog krachtig aanbeden wat we willen. Kunnen we niet? Zegt hij dat aan welke tijd we zijn? We zijn aan de tijd waar we kunnen krachtig aanbeden wat we willen. Vrij we ons daartoe? Wie zullen ons daartoe vrij en wie zullen dat uitnutzen? Wie zullen dat baasten van maken? Dat wanneer wordt houdbaarheid, dat het de boelzij jeet. We kunnen nog krachtig aanbeden wat we willen. Vers 13. En dat grote wondertekens mag sogar voor de mensen te zijn, vier van hemel op de eerd vallen. Dat zijn we vandaag nog niet. Dat zijn we vandaag nog niet. Vers 14. En weens omdat we gegeven worden,
voor dat tier tekens te doen, verleid hij door dus alle dag op de eerd wonen, mooi waren. Dat heeft met te doen dat die worden verleid worden. En beval de eerdbewoner een beeld te maken. Dat tier te eren. Dat met dem zwaard wird verwond worden en op het dag leeft. En antwoord dat je geeft in dat beeld van eerste tier leven neer te geven. Dat het reden kon en dat het ook al die dat tierbeeld niet aanbeden worden, doodmaken kon. Dat heeft maar aanbeden te doen. Dat ganze ding heeft maar aanbeden te doen. En hij bracht dat ook maar door, dat beide kleinen groot, rekken om, vrij ouder verskloofd, een teken op de rechte hand ouder op een stieren gegeven wordt. Dat is de Bibelvers wat we van klein houden, maar eenmaal gehoord hebben. Dat is de Bibelvers waar veel mensen zich in levenstijd of je gegruld hebben. Wanneer du klaar hast, dat die noemen en levensboek geschreven best, dan best du niet van deze, dan zie je zonder zorg. We leven in die tijd. Ik lees de laatste vers. Oh, ik had hem nog niet ganz voorgelezen, de 17e vers. En dat keiner kijken, oder verkijpen kon, die niet dat teken, oder dat tier sie noemen heeft, oder die soul, die voor sie noemen staat. We zijn er van jou, en ons land, dat is vielleicht meest plus in ons land, maar dat is in sommige andere landen ook, waar er wordt, wat eenmaal nog die gevraagd, als du de vaccin hast gekregen, tim dat er was neertje, oder met voorkast. Dat lijkt zich vielleicht een beetje met dit, maar dat is je beurtsvideo, dat lijkt zich ermee. Vers 18. Dit vordert wijsheid. We leven in een tijd van wijsheid. Dat is van jou zo einfach, dat du en ik kennen alle soorten horsje wat niet wijsheid is. Dat is vielleicht angst, dat heet zich smart, maar het is niet unbedingt wijsheid. Wanneer angst drijven dat, is het niet wijsheid. Dit fordert wijsheid. Wer dat verstanden kan, dem lot dat Tier seine Nummern totalen, wird dort erst eine menschliche Nummer, die Nummer ist 666. Wir leben in der Zeit, wo du und ich nehme de top in drie punten. We leven in een tijd waar we maar met de klaar en wakker zijn. We leven in een tijd waar we onze leven mank ons met de stork houden. En we leven ook in een tijd waar de klaar is, of we weer met de klaar hebben, dat we luren naar den dag dat hij komen mocht. Ik sluit met Lucas de 21ste vers en dan werden we afheren. Lucas 21 vers 28. Die zegt es dit. Wanneer dit alle aanvangt te passeren, dan heeft hem kop op en checkt. Ik had eerst dat bijspel van wie checkt eruit. Dan heeft hem kop op en checkt, wie zich jene radung nodigt. Dit is een thema wat op ons ons vrijmerken kan. Ik wens dat die boodschap van jou kunt door tot je lang te hebben, want ik zeg wat er ons voor haar opgewaakt. Dat is werkelijk, we leven in een tijd waar we nog God loeren doen. We loeren naar een betere tijd. We leven waarschijnlijk in een tijd waar we kunnen naar ons een geburtsvideo. De tijd er nog aan, dat het eng is niet meer weet of. En daar werd ons te vrij. We leven in een tijd waar het christentum zich vrijen zal. Du en ik zullen van jou, met de tekens wat we zijn. En veel van dat wat je redt wordt is vielleicht confusing. Te mij is het. Maar we leven onbedingt in een tijd waar we ons zullen vrijen. Voor ieder denkt wat zo lijkt naar dat. We krijgen zoals de lied. Wanneer de mama bij iemand zegt, te dem daar zegt ze, nu kan ik het veilen. Ja, nu is het baby mes hier. Dan vrijen we ons. Dan vrijen we ons zeggen. Die tijd, dat leven we bijna voor jou. Dat we als Gottes dingen, we worden ons vrij. We zullen ons vrij. Je dollar dat dan lijkt naar dat, je dollar zullen ons vrij. Helemaal niet gruwelen niet. Niet die wat am licht wandelen, die wat am dag zijn. We hebben opstonden, we hebben beden. Voordat u bent wondervol. Ik dank de Heer voor 1 Thessalonicher, het 4e, ook het 5e kapitel.
Ik dank de Heer voor de brief van Petrus. We danken die voor de ganze Bibel. Maar we danken die God dat we van die zijn wat we weiter doen. We zijn niet van die wat we durven van een video naar de nächste, van een boodschap naar de nächste, gaan en teruggesmeten worden en am eind van dat alle allemaal nog niks van weten. We zijn van die wat de weten, we zijn van die wat zich vrijen doen. Heer, du weet zomaar dat some van ons hebben ons niet bloos gevrijd in de laatste paar jaar. Some van ons hebben ons gegruild. Ik bid hem dus voor dat we worden van die zijn wat met klaar verstand ons aan die woord houden doen en van die worden zijn wat we weten dat we zijn vandaag. En du hast hier geen überrasching voor ons binnen. We gaan ons vrijen voor jeder teken wat er nu zit dat de dag is dichtbij. Vader, ik bid, geef ons wijsheid. En deze tijd waar we bijna zijn. Help ons dat we worden zo'n broeder en zo'n zuster zijn. Wanneer we worden reden, wanneer we worden wat wijschekken, dat het de nächste wordt opbouwen. Hemelse Vader, ik dank die voor de tijd waar we bijna zijn. Help ons wijs te zijn. Amen.